Wat is er al bekend uit onderzoek bijvoorbeeld. En op die manier kunnen proberen om de kwaliteit van het basisonderwijs te verhogen. Maar dit kwalificeren jullie net eigenlijk helemaal de bestuurderskamer, dat is dus bij afspraken van jullie. Maar over de kwaliteit van de gewone kabel, daar zijn natuurlijk al wel wat discussies geweest. En alle kabels zijn natuurlijk nog ook hard aan het werk om het niveau van die kabel te verhogen. Want de afgelopen jaren was het niveau toch wel een klein beetje verlaagd, kunnen we zeggen. Daar waren wel problemen. En daar wordt heel hard aan gewerkt om dat te verbeteren. Maar het is natuurlijk zeker niet de bedoeling om de gewone kabels te gaan vervangen door de academische kabels. En het blijft ook heel groot in het basisonderwijs aan leerkrachten die goed les kunnen geven. Maar daarnaast is het idee dat er academisch opgeleide leerkrachten ook in de scholen komen die net ietsje meer kunnen.